is Papenhoven. Waar de koeien nog lekker boeten lopen. En dan ben ze dus in Grevenbecht. Papenhoven nogmaals. En er is heen even en dan staat hij gewoon de Avenue de Grès. Dat leert toch even een stukje verderop. Goedemiddag. Ja, je kent dat, hè? Je kent ze nog gewoon de deur open laten staan. Of ze niet direct bang te zien dat ze dicht de hut leeg holen. Ah, goedemiddag. Hallo, goedemiddag. Hallo. Bent u misschien uit Geres? Nee. Nee? Nee. U woont wel hier. Ja, Maar wij vroegen ons af, wij zijn van de Limburgse televisie. ik weet, ik ken u. Oh, u kent het programma. Ja, af en toe kijk ik wel. Maar wij vroegen ons af, waarom hangt dat bordje dan bij u aan de gevel? Omdat ik het boordje mooi vind. Zo simpel is dat. Oké. Maar hoe komt u eraan? In Liège heb ik dat gekocht. Ah, op de Luikse Markt? Ja. Daar heb ik dat gezien en heb ik dat gekocht. Maar bent u wel eens in Geres geweest? Nee. Nooit? Nooit. Oké. Dus u vond het gewoon mooi Ja, en daarom heeft u het hier aan de gevel gehangen? Ja. Meer is het niet, het verhaal. nee. Helemaal niet. Bent u geboren Limburger? Nee. Ik had dat vermoeden al. Ik ben geboren in Perzië. Ah. En waarom precies te zijn in Perzië? Waar? Aan de Kaspische Zee. Bij Azerbeidzjan. Baku. Ah. Waar de caviar vandaan komt. Beluga? Belucci. Belucci, caviar. Dus u weet hoe dat proeft. En hoe komt u dan hoe komt u hier terecht? Ik kwam in Aachen studeren, 55 jaar geleden. En dan heb ik, dezelfde maand heb ik mijn vrouw leren kennen en zo ben ik hier gebleven. Nee, u leerde dezelfde maand dat u in Aken ging studeren uw vrouw kennen. Ja, Ook aan de universiteit? Nee, op de straat hebben we eigenlijk elkaar leren kennen. Dat was 55 jaar geleden, ja, exact. Oh. En wat studeerde u in Aken? Ik heb daar nachrichtentechniek noemen dat. Dat is communicatietechniek. Oké, ja, wij zitten ook een beetje in de nachrichten Ja. branche, hè? Ja, u bent gebruiker daarvan. En bent u uiteindelijk als beroep ook iets gaan doen in die... Ja, daar ben ik naar Amsterdam gegaan. In de hogeschool, daar heb ik 32 jaar les gegeven. Communicatie, wetenschap? Nee, informatica. Ah, Eigenlijk heb ik meer digitale technieken leren kennen. maar inmiddels bent u gepensioneerd? Ja, ik ben nu 76. Dus, In goede gezondheid? valt mee. Valt mee? Oké. Maar u kunt genieten van het leven? Ja. En ook van hier. Ik ben altijd in Limburg blijven wonen. Hè. Bevalt me. En waarom bevalt het u? Ze hebben een beetje mijn mentaliteit. Goh, dat vind ik wel, dat vind ik een mooie opmerking. Dat iemand uit Perzië zegt dat de Limburgers dezelfde mentaliteit hebben. Mijn mentaliteit. Ja, uw mentaliteit. En nou, vat het even kort samen. Wat is uw mentaliteit? Een beetje Bourgondisch leven. Niet veel lawaai maken, rustig van het leven genieten.
Dus u... En hard werken. Ah, maar nu niet meer. Nu ben ik oud geworden. En toch vind ik het opmerkelijk dat iemand van, als ik even denk, 21 uit Azerbeidzjan, En niet Azerbeidzjan, bij Azerbeidzjan. bij Azerbeidzjan, Ja, hier naartoe komt om te studeren. Want in Aachen. ja, maar dat was niet, ook in die tijd zeker niet alledaags. Oh jawel, oh wel. Dag mevrouw. Jawel, toen... Nee, dat wil ik niet. Ja, dan moeten we even wegduiken. Mijn ouders waren een beetje bemiddeld. Hebben ze mij naar hier gestuurd te studeren. Ik was het zwarte schaap. Hè. Oh, u was het zwarte schaap van de familie. Waren ze bang dat u anders op het verkeerde pad terecht zou komen? Nee, dat is niet waar. Hij was niet het zwarte schaap. Jawel, mevrouw. Nee. Och, wat toch wel grappig zeg. Ja, toch wel. Ja, ik kijk graag naar u. Nou, tot Dat mijn... is leuk. Ja. Nou, wij werden eigenlijk... hallo. Ja, het denk ik wel onderweg. Het speelt wel op, hè? Ja, dat is... Ja. Ja, geweldig. En we hebben nog zo ons best gedaan om een onopvallende auto aan te schaffen. Maar het is maar dat vult hij op, hè? Ja. Als hij, Welke als auto is pasje dat dan? dan wil dat weet ik nog. Oh, u mag gerust even kijken hoor. Naar onze onopvallende auto. De mini van onderweg. Heb je dat nog nooit gezien dan, hè? Ongeveer. Onderweg. Ja. Jo. Bent u een Limburgse? Ja, ik ben geboren en getogen in Limburg. Maar ik had een Duitse vader. En was dat ook de reden waarom u... Want u kwam elkaar in Aken tegen. Ja. Ik woonde in Heerlen en hij studeerde in Aken. Dus dat ligt dicht bij elkaar. Aken. Maar ging u toevallig boodschappen doen of zo? Nee, ik kwam daar veel. Uitgaan, ja, boodschappen, alles. Heerlijke stad. Ja, onze stad. We Ja? hebben samen heel veel plezier gehad. Nog altijd? Nou, wat? 2 jaar ben ik niet meer daar Het geweest. is nog coronatijd, hè, dus Ja. dat is hopeloos. Maar u bent nog altijd verliefd op Aken? Ja, ja, echt. Dus hebben ze heel mooi gemaakt, gerestaureerd, hè. Uw man vertelde net dat hij 55 jaar geleden in Aken ging studeren. Ja. En in dezelfde maand kwam hij u tegen. Ja, dat klopt. Ja. Ja. En nog altijd samen. Hij was nog niet helemaal 19 geworden. Ah nee, 20 was, bijna 20. Nee. Of moest je 20 worden? Bijna 20. Het was april en in juni werd ik 20 jaar oud. Maar Ik welke... ben toch aan het filmen, hè. Ik dacht, als ze ooit komen, ik laat me niet filmen. Ja, En door niemand, niet per se jullie, maar nu ik heb... ben nooit op de televisie. U bent wel leuk samen. En wij, ja. Ja. En al zo lang samen. Ja. Wat heerlijk. Ja. Mooi verhaal, hè? Volgens mij is... u bent rustig. U bent... Ik ben een temperament. Ja. En ik was precies wat hij zocht, hè. Rossig blond, met een heleboel sproeten. En dat vond hij heerlijk. Hij wilde geen donkere vrouw. Dus u wilde geen Perzische... Hij was gitzwart, hè. Nog steeds. Was een hele mooie jongen. Nog steeds. Ja, u was vroeger het zwarte schaap van de familie. U bent nu meer het Nee, grijze hoor, schaap nee, van de hij familie. was niet het zwarte schaap, dat is Nou, niet waar. zwart, Nee. ik kon wel heel goed leren. Hè? Dat, Wiskunde, hij heeft een wiskundeknobbel, een enorme. Ja, uiteindelijk dus de informatica ingegaan. Hè? Ja, Dus de exacte vakken. Ja, En u was dan dat type, als u een beetje zon zag, dan werden het sproetjes alleen nog maar meer sproetjes ja. zeker, hè? Vol. Vol met Hij sproetjes. vond dat schitterend. Zomersproetjes. ja. Ja. Maar wat vond u nou... Had hij dan vroeger het uiterlijk van de mysterieuze Perzische prins uit een sprookje? Mysterieus. Nee, hij was mooi. Hij was prachtig. Ik vond hem zo mooi. Was hij ook echt.
Ik zou zeggen, kom binnen kijken, we hebben daar foto's, maar dat doen we maar niet. Hè. Na corona. Dat is niet Na wat corona. jullie doen, hè, binnenkomen. Oh, ja, toch wel. Jawel, maar dat doen we al een tijd niet meer. Nee. In verband met Oh ja. het risico Ja. natuurlijk, hè. Maar hij was mooi. Ja, En zij was ook mooi. prachtig was die. Zij was precies wat u zocht. Maar hoe ging dat dan? Want ik neem aan, u kwam vers uit Perzië. Ja. U sprak de taal niet. Oh, jawel, Ja, hij jawel. begon al een beetje. Maar geen Nederlands, toch? Nee, maar Duits. Duits, Ze kan heel goed Duits. met de paplepel, mijn Duits, hè. Wat is paplepel in het Met de Duits? paplepel, oh. Wat is paplepel in het Duits? De breiluffel, hè. Der Breiluffel. Een Natuurlijk. luffelbrei. Hè? Havervlokken, hè. Maar u bent een geboren Limburgse? Ja. Maar hoe zat dat? Maar waarom dan die verbondenheid ook met het Duitse? Nee, het heeft niet verbondenheid. En Met Aachen mijn vader alleen. was een Duitser. Hij kwam uit Bochum. Uw? Mijn vader kwam uit Kijk, Bochum. dat toch wel. Ja, toch een beetje Duitse En dat was toen verbondenheid. in die periode van die reusachtige inflatie daar. En het was heel beroerd toen in Duitsland. En dan heeft hij gezegd, ik ga hier weg. Ik ga naar Holland. Hij kon in Holland ook op de mijn werken. Hij was mijnwerker. En dat heeft hij gedaan. En dan is hij mijn moeder tegengekomen. Mijn moeder is oorspronkelijk uit Friesland, haar ouders. Mijn opa heette Skat. Skat. Uit Friesland. Skat. Schat. Oh, schat. Was het ook een schat? Opa? Ja, Ja? Oh, een heerlijke opa. Snor heb Ja? je zo, ja. Ik krijg een natte neus. Dan ontbreekt alleen de glanzende wacht nog, hè? Nee, alle gekheid op een stokje. Ik vond het wel enorm leuk om u... Maar heeft u Perzië nooit gemist? Nee.